De komende 30 jaar mag er 1 miljoen kuub zon uit de IJsselmar hellen worden. Een bedrijf uit Limburg gaat daar een vergunning voor krijgen van het ministerie. Het gaat om het gebied voor de kust van Gasterloon en wat Eerstpolder. De watersportsector is boer op de winning en onderneemt stappen. Het aantal vogels op Boerenloon is de rond de 50 jaar met 2 treden aanname. In jaren 60 zitten er 1000 gereide vogels op een kante kilometer, nu nog 300. Zo blijken uit vogeltellings van de Sofon. Het gaat benamelijk om de ljurk en de skries. Om de ziekers hoop je dat de politiek in actie komt. Een meerderheid van de Ljouwter gemeente is voor de reconstructie van het Europaplein. Het plan voor een turborotonde met 3 fietstunnels wordt juist behandeld door de commissie. De nieuwe opzet moet de terugstream verbeteren en kost het haast 14 miljoen euro. Het Natuurmuseum van Ameland is er nog net over uit wat er met de mannenvis gebeuren moet, die van het weekend vangen wordt. Het eerste doel is om hem op te lappen en onder het eten te krijgen. Er is oorlees bij een natuurmuseum in Denemarken die het ekke mannenvis had. Juni vannacht kleert het op, de temperatuur leidt om de 10 graden hinnen. Morgen is nog wat zinnen, maar later op een middag kans op stevige buien met honger. Het wordt als 16 graden.